Welkom dat jullie er zijn in Leersum. Ik hoorde dat jullie helemaal verliefd zijn geworden op het gebied. Daarom zijn jullie heen gegaan eigenlijk. Ja, klopt inderdaad. Ik ben natuurlijk door jou meegenomen naar dit gebied, maar ik had de smaak eigenlijk meteen te pakken. Ja, zo, leuk om te horen. En wat vind je bijvoorbeeld leuk wat je ziet in het bos? Wat voor dingen inspireert je dan als je aan het fietsen bent, zeg maar? Nou, als ik aan het fietsen ben, ben ik voornamelijk daarmee bezig. Ja, zo. Was vandaag wel heel leuk. We waren eigenlijk overal langs de route. Zag je van die enorme paddenstoelen. Ja, zo, geinig. Nou ja, voor stadsjongens zoals wij. Echt rood, groot, rood met witte stippen. Ja, hoe komt het eigenlijk dat jullie zo gefascineerd zijn om elke keer weer te komen bij mij? Want dat vind ik gewoon leuk om te horen natuurlijk. Ja, wij kennen elkaar natuurlijk al een tijdje. En ik moet zeggen, ik heb ook wel bij andere, je hebt natuurlijk een aantal van dit soort bedrijven hier in de buurt. Hè? Maar ja, bij jou is het gewoon... prettig, omdat je zit dicht bij de route, hè? Dus je zit er zo op. En gewoon het materiaal, hè? Dat is heel belangrijk. Hè? Want als je daar toch een dag of een ochtend voor uittrekt, dan wil je ook gewoon goede spullen hebben. Nou, volgens mij zorg jij heel goed voor het materiaal, hè? Dus je bent er zuinig op. En dat merk je gewoon als je op de fiets zit. Verder ook niet omlaag natuurlijk. Je wordt altijd hartelijk ontvangen. Fijn om te horen. Ja, dat hoor ik graag. Ja, dat is ook het doel. Dat is waar te breden. Biertje achteraf. Ja. Dus dat is allemaal inclusief. En dat is gewoon top. Dat is gewoon echt een dagje uit voor ons. Ja. Oh nee, fijn. Vind ik fijn om te horen. En ik kan me dat alleen maar banen. Ja, nee, fijn om te horen. Absoluut. Zeker. Nee, ik bedoel, leuk als je de volgende keer weer ziet. Je bent hartelijk welkom weer. En zeg het voort, zou ik maar zeggen. En een hele fijne dag. En geniet van het leven. Ja, dankjewel. En bedankt voor je tijd. We hebben nul zin in. Oh, toch? Ja. Nee, maar wel.